This is the energy vibration. Full moon lezing for the month of September 2018. Dit full moon lezing is voor de vuurmensen, de elementen vuur, de ram, leien, boodschatten en de oefusers. Deze lezing is vanaf 15 september. Het is de full moon lezing. 15 september tot 15 oktober. Alle full moon lezing gaat van 15e van de een maand tot de 15e van de andere maand. Oké? Nou, dames en heren, het is goed voor sommigen van jullie. Er is geluk in de tweede huis. De tweede huis is de huis van financial stability. Dus dit is zeer positief, zeer goed. In de huis van intimacy, daar komt heel veel communicatie. En dat is best wel goed. In de huis van reputatie, daar komt zeer goede positieve alignment van energy. En in de 12th house is de huis van de vismensen en daar komt Saturn. Nou, dat huis is de huis van loslaten. En niet vergeten dat we hebben 12 house, 12 aspect van onszelf dat we moeten echt aan werken. En dat is wat daar uitkomt. Oké? Dus eerst gaan we even kijken naar de zonnemensen. De zonnemensen zijn de mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Jij bent de zonnemens. Nou, wat is hier gebeurd is dat daar komt balance. Daar komt obstakel, maar de obstakel wordt opgelost en daar komt heel veel kansen op je paard, oké? Dus de balance is dat met de moeilijkheden komt best wel een goede tijd na, vanwege doordat de obstakels worden opgelost en dan komt positive alignment van energies in deze periode voor jullie. Als we gaan even verder, we gaan even de moonmensen even bekijken. En de moonmensen zijn de mensen, dat is geboren na 6 uur 's avonds tot en met 6 uur 's ochtends. Oké? Dus je bent een nacht person, je bent de mystic person, je bent de intimacy, je bent de emotional persoon. Oké? De feelings, dat is de moon. De zon is de energy, maar de feelings, de emotie. Jullie mensen hebben meer emotie dan de anderen. Nou, dit is best wel een goede flow van energy. Want jullie zijn in de best flow. En de flow betekent dat je gaat met alles. Je vecht er niet tegen de issue. Je gaat gewoon met alles. Omdat nu eindelijk de puzzel zijn in elkaar gevallen. En doordat je empower jezelf. En doordat is daar geen meer moeilijkheden. Oké? Alles wat komt, je lost het op. En je gaat gewoon full doorzetten voor morgen, vooruit in je leven. En dat is best wel positief. Dus dit is een goed alignment van energy, waar door de emotie is alsof sommige van jullie hebben de laatste paar maanden, jaren, weken, bepaalde issue even op plaats gezet. Waar je geneest de emotie, die emotional moeilijkheden dat je hebt gedragen. En nu, in deze maand, zet je alles, alle de kleine stukjes in de puzzel in elkaar. En daar empower je jezelf, waar je besluiten, niks meer gaat in de weg voor mij. Niks meer. Het is zoiets als je bent zoiets als, ik ga mensen even laten weten hoe ver kan ze bij mij. En that's it. En dan ik laat de rest op naar de universe vanwege dat ik ga alle BS op mijn leven even uitgesnijden. Alle emotional issue, situatie dat is gespeeld met mij. Ik laat het nou los. En dat is wanneer je begint een genezing te vinden. Oké? We gaan even nou in alle 12 huizen, alle 12 aspecten van jezelf even bekijken.
En ze gaat naar de eerste huis. En dit is wat ik moet even eerst zeggen. De eerste huis is de zelf. De eerste huis is voor de rammensen. De vijfde huis is voor de Leo's. En de negende huis is voor de boodschatten. Nou, voor de Ophios, jullie zijn bijzonder. Dus je draait vrouwen en je gebruikt al de 4 huizen. Maar de 12 house is een van de huis dat je gebruikt de meestal omdat dat is de huis van loslaten. Oké? Dus hier gaan wij met de zelf. Nou, met de zelf, we hebben Uranus. En sommige van jullie gaat even iets achterkomen. Een revelation, zeggen wij in Engels, over jezelf. Dus onverwacht informatie, onverwacht iets komt op over jezelf. Wat je hebt niet van geweten. Dat je hebt de kracht in jou. En onverwacht dit komt. Sommige van jullie gelijk helpen van de alchemist. En de alchemist is de energie van de maagmensen. Nou, ik hoef niet per se een maagmens, maar ik ken gewoon iemand dat heeft een meer open beleid naar de universe en hoe alles is in elkaar, gaat je even het deur even open. Dus misschien je bent stuk voor een tijdje en dan komt iemand, het kan een maag zijn, maar ik ken gewoon zoiets iemand als mezelf, dat gaat even iets zeggen dat gewoon open up of maak je wakker over een issue of een situatie. En doordat je gaat dat situatie weet je verwerken van jezelf. En dit is goed. Oké, dus de alchemist. Je kunt de alchemist zien zoals als iemand zoals als mezelf met heel veel informatie. Dat helpt anderen om zichzelf. Oké. In de tweede huis, en dit is zeer positief. In de tweede huis hebben wij die energie van de bezetting, je auto, je huis, je financial stability, je werk en alles. En daar is geluk dat gaat binnenkomen voor jou. Dat is echt geluk dat gaat binnenkomen voor jou. De energie van de ramen zijn hier. En dit is zeer positief en goed. Van weken door dat radically je gaat je financial, je bezetting, je geldzaken op de zaak zetten. En dit is best wel goed, omdat geluk komt, dus verwacht onverwacht geld. Oké? Nou, wanneer dat gebeurt, het kan dat sommige van jullie krijgen extra geld binnen. Onverwachte geld komt binnen. Sommige van jullie, het is goed om de loterij te kopen of een beetje scratchen. Of de loterij, de $2 loterij en dat soort van dingen, krijg je echt iets terug. De derde huis is de huis van perception, is de huis van hoe je bekijkt jezelf, maar ook anderen, zoals als mensen op de werkvloer, je vrienden, de dorp, weet je, mensen rond jou. En het is een genezentijd vanwege doordat als jij woorden gewoon teken gepraat, zoals als mensen zie je iets goeds proberen om te doen en mensen zitten je te kritiseren en dat soort van ding. Daar is een genezing dat gaat binnenkomen, omdat de genezing gaat je laten zien en de mensen zaten achtersteppen en zeggen, dus we hebben fout gedaan, maar ze gaat niet zeggen, ja, sorry. Ze gaat meer jou proberen om te connecten en te helpen, oké? It's zoiets als, ja, ik kan ze niet, ik kan ze niet tegenwerken, dus ik ga samen met ze werken. Oké? Dus dat is een genezing dat komt binnen. Zoals als je hebt een paar vriendinnen die zit jij, of een paar vrienden dat zit jij tegen te werken en dan die realiseer oeps, oké, dus ja, nou, die heeft wel gelijk, die heeft goede dingen en dat soort van dingen. En dan ze gaat even jou even connecten om even samen met jou te werken, oké? De vierde huis is de house of the family. Nou, daar zijn issues met de family. Sommige van jullie gaat even door de droomtijd, even
samen deze kan verwerken door de droomtime. Neptune, de energie van de droom, de droomtijd. Dus issues met family. En daar komt een boodschappenpersoon, especially voor de boodschappenpersoon. Daar zijn family issues. So, jullie boodschappenpersoon, hou vast, omdat je krijgt best wel family issues dat komt op. Oké, voor de rest van jullie, whatever the issue is van je family, van je vorige leven, kan je even door de droomtijd, de onziel, vraag je engels en gidsen. De Lord of Karma komt op en vragen voor de genezing, voor de bloedlijn, voor de moeder en de vader. Dus het is een goede tijd om dat te vragen, oké? Dus voor de weeskelmensen, echt heb jij best wel some family issues. Dat gaat even opkomen. Dus maak je bos hier not voor. Oké? Maak je bos hier not voor, want dat gaat opkomen. En de vijfde huis, de huis van de Leo's. So the vijfde house is the house van de Leo's. Sommige van jullie Leo hebben echt en je brengt een eind naar een relatie met een Schorpionetje. Oké? Je gaat, ik ken een relatie, werkrelatie, zakelijke relatie. Wat, whoever de relatie is met deze Schorpion, je brengt hier een eind hierna. Vanwege dat je realiseert voor jezelf dat het gaat je niet lukken. Zoals het misschien heb je een Schorpionetje vriend of vriendin en je realiseert dat het is gewoon voor gezelligheid. Er is niks hier. Hij wil niks, jij wil niks. Weet je, en je gaat besloten voor jezelf dat ja, hij neemt of hij of zij neemt. Dit is geen relatie. Een relatie is van 50-50, geven en nemen. Maar hij of zij neemt gewoon, ik maak een heindier aan, oké? Omdat dit is iemand dat je bent vrienden met. Want dit is in de huis van vrienden, passie. Oké, ik ken een zakelijke relatie, dat gaat niet goed. Of als je bent een advocaat en je hebt als je bent een advocaat en je hebt een cliënt, dat is een Scorpion, je gaat deze persoon loslaten. Omdat het heeft mee te maken met zakelijke career. Het heeft iets mee te maken. Ik ken ook een issue op de werkvloer waar je hebt mee te maken met de Scorpion. Je laat het even los. Nou, we gaan even kijken naar de zesde house. En this house is de house waar je gaat creëren. Is de innovation house. En sommige van jullie gaat besloten iets te beginnen en het wordt een groot succes. Oké? Dus als je in deze periode komt achter een idee en besloten het houdt te bonden en een zaak even te gaan doen. Ja, het gaat je lukken. Daar het is de kaart van de geluk. Ja, het wordt echt succesvol geworden. Oké, als je gaat ook even samenwerken met als je gaat ook even samenwerken met een watermanmens. Deze watermanmens gaat je ook even helpen en werken met je samen en dat is goed. De zevende huis van relaxatie is hier en het is de huis van de weeskalmensen. En sommige van jullie krijgen balance vanwege dat je bent op zoek naar wat het is. Oké, dus de ascendance is hier en de ascendance is hoe jij bepaalde situatie, de outlook van bepaalde situatie rond jou. En dat is best wel goed te kennen op de werkvloer. Als het op de werkvloer of je doet wat coaching met een steenbok, die gaat je echt helpen om even je weg even duidelijk om te zien. En dit wordt zeer positief, zeer krachtig vanwege dat deze persoon ga je echt een ander outlook op het leven even gaan bekijken. Okay? En dat is best wel goed. Steenbok mensen zijn niet zo slechte mensen. Die zijn echt keihard, zegt sommige mensen, maar die zijn goed. De achtste huis van de Scorpion, dit is de huis van de intimacy en daar is heel veel communicatie. Dus voor sommige van jullie, er is zoveel communicatie in deze huis over intimacy. Sommige van jullie gaat even realiseren, ik weet wat ik wil. Ik wil iets
En ik ga het communiceren. En dat is best wel goed, omdat het is jouw lichaam, jouw lijf. En ja, je moet zelf weten wat je wil in de house van je intimacy. En dit is wat je gaat even communiceren met je partner. En voor heel veel van jullie, dat is in een relatie met Kreeft mensen, je gaat even vertellen, hey, weet je, jaren gaan we zo, maar ik wil, en je hebt mij nooit gevraagd wat ik wil. Dus er is heel veel communicatie dat komt op in de intimacy. En het is niet duren of inmiddels wanneer de intimacy is aan de gang. Is daarvoor. Is zoiets als je gaat even laten, hey, weet je, je denkt aan jezelf en nou, ik wil dat we samen gaan delen iets. Dus dat soort van issue en dat soort van situatie gaat even opkomen. Dus dit is een zeer positieve tijd voor jullie. En dit tijd gaat even met de huis van de achterhuis, de intimacy. Je gaat even communiceren en je gaat even zeggen wat het is dat je wil en wat het is dat je mist in de intimacy tussen u en een andere. En dat is best wel goed. De 9 house is de house of the boodschattenmensen. 9 house, the house of the boodschattenmensen. And there is Pluto. Pluto brengt een transformatie in de house of the boodschappen. Dus sommige van jullie misschien moeten in het buitenland gaan werken. Sommige van jullie misschien wil je huwelijk even beëindigen, omdat het heeft mee te maken met relatie. En het is, en sommige van jullie kunnen samenwerken met je ik en je aan jezelf, oké? Je bewustzijn, je ik. En dit is best wel goed vanwege door whatever the issue is, daar komt een transformatie. Sommige van jullie misschien gaat mediteren. En als je mediteert, je komt tegen je ongemaktig. En dat is best wel goed, omdat dan kan jij even realiseren dat wat is hier, wat je ziet, daar is meer beyond de illusie dat transpire. En dit is een issue en een situatie wat is gebeurd. Oké? Dus daar gaan we even bekijken en we gaan even zien hoe allemaal is gespeeld en dat soort van issue en situatie. Dus dat is best wel goed in de 9 house en dat de effecten van de boodschappen mensen. De 10e house van reputation, de reputation, hoe mensen jou zien, hoe jij brengt jezelf out in the world, is heel veel liefde en beauty, harmony, charmingness. Dit is best wel goed om deze huizen in te zijn, especially met de stier en Venus, omdat de stier is die planeet dat draait de stier is Venus en in this house is een goed positief teken voor jullie. En dit is zeer, zeer positief vanwege doordat wat gebeurt hier is dat heel veel liefde komt van anderen naar jou naartoe, oké? Dus dit is zeer positief en als je werkt voor humanity, dan krijg je dus heel veel liefde dat naar je toe komen. En dit is best wel goed. Als we bekijken de 11e huis, de 11e huis is die huis van de watermanmensen. En sommige van jullie leiders, als je bent in een relatie of een vriendschap met een waterman, deze persoon ga je laten zien wat is je true destiny, oké? Dus jullie leiders zijn degene dat gaat op zoek, omdat je bent echt op de Latijn van is. Iets. Ik ken een werk is je, career is je. En je gaat even op de destiny, de divine, de doel, je levensdoel. En je gaat het best wel vinden. Dus voor jullie Leo's, het gaat de Leo's effect waar de Leo's zijn op zoek naar de divine doel. En je gaat het best wel vinden. Voor de rest van jullie, de waterman mensen, gaat je helpen. Als je komt echt naar, ik heb genoeg nou. Dan komt waterman jou om even te leiden op een goede pad in je leven. En dat is best wel goed.
Dan hebben wij de 12 house en dat is zeer belangrijk voor jullie. Jullie vuurenergie, want dat heb ik gezegd, omdat dit is een belangrijk punt vanwege doordat Saturnus, de planeet van wijsheid, kom in de house van de 12 house van surrender. Dus wat gebeurt met jullie vuurmensen is dat je bent op zoek. Je bent op zoek naar de unseen world. Want je wil loslaten de materialistic world, wat je nu ziet. En je bent op zoek naar de spiritual, wat zit achter de veil. En daar komt een vispersoon. Dat ga je helpen om te laten zien wat is achter de veil vanwege doordat deze persoon gaat even balance in je leven. Gaat je even leren te balance de spiritual, maar ook de materialistic world. En dit is goed. Dus dit is positief vanwege doordat jullie hebben hulp van de vismensen, omdat dit is de house van de vismensen, de 12 house van loslaten. En de vismensen zijn in je house om jou te helpen een beetje los te laten en dan opnieuw kan pakken en een nieuw manier om je leven te gaan opbouwen. Dus dit is zeer positief. En het is een krachtige energie vanwege doordat die helpt je om surrender, iets los te laten en een nieuwe start met Saturn. Want Saturn komt, zoals Saturn zit je je hele leven trommelen door je hele leven en instorten van je hele leven om opnieuw te bouwen. En de vismensen is hier om jullie te helpen. Dames en heren, alsjeblieft, deel deze lezing en laat me even weten wat is gebeurd voor jullie in deze periode. Dus je moet even wachten tot 15 oktober. En niet vergeten dat deze lezing is van 15 september tot en met 15 oktober. Dat is de tijdspan. Het kan voor sommige mensen later dat die energie hier gebeurt. Het kan en volgende de maand daarna. Ik kan op kerst. Ik kan in januari gebeurt. Maar this energy voel mensen in verschillende tijdspan, oké? Omdat iedereen vibreert op een andere energy vibration. Sommige mensen zijn nog steeds in de derde dimension. Sommige mensen zijn in de vierde dimension. Sommige mensen zijn in de vijfde dimension. Dus het hangt vanaf waar. Als je bent in de vijfde dimension, je gaat deze energie best wel voelen. Dames en heren, merci beaucoup. Dankjewel. Namaste.